12 points. Go to Belgium. Ik sta hier in Waregem. Het is woensdagmiddag en we hebben een winnaar. Alleen weet hij of zij nog niet dat ik hier ben vandaag, maar het lijkt me een ideale dag om iemand te verrassen. Angelique! Dag Eva! Hallo! Hallo! Ik heb keigoed nieuws voor u. Stef, jij mag de punten geven voor België. Ja! Yeah. Op het Eurovisie Songfestival. Die ga je drie zoenen. Ja! Hey, wat is dat, Eva? Oh, de rest dan! Had je het verwacht? Nee, gehoopt, maar nee, niet verwacht. Maar ik wist wel dat er enorm veel leerlingen en zo en een leerkracht voor mij gestemd dan. Dus dat is natuurlijk, dat is echt super. Hè. Oh, mijn klote! Oeh! Ah, super! Oh. Wat gaat er nu allemaal door je hoofd? Wat ga ik aandoen? Dat gaat het door mijn hoofd. Wel, ik heb geweldig goed nieuws. Ja? Want er is een stylist die jou helemaal gaat stylen. Yay! Er is een kapper die jouw haar gaat goed leggen. Oh, je gaat geschminkt worden. Yay! Dus je hoeft je over niks zorgen te maken. Oh, super, super, super. Heb je misschien al een boodschap voor de stylist? Iets wat het vooral niet moet zijn en vooral wel? Niet te diep gedecoteerd. Ik geef ook les aan jongens. Hè. Jullie gaan toch allemaal kijken? Ja, zeker. Ah, ik dacht het. Dan mogen jullie ook achteraf punten aan Angelique geven. Ja, dat is goed. Maar mondeling is het weer ik aan jullie. Ja. Dus iedereen die gestemd heeft, krijgt dan een punt extra ook. Maar nee. Ben je al nerveus? Nee. Dat is goed. Nee, dat is goed. Ja, ja. Wij waren zenuwachtiger dan zij. Dus. Maar ja. Oh, jullie hebben allemaal gesmest. Ja. Ja. Sowieso ga ik hier die fles zo schudden en zo psh. Doet dat dan? Maar ja, in de tuin, hè. Wat doet dat hier? Moet ik dat hier doen? Ja, dat mag hier. Ja. Ik zal je dat vasthouden. Dat gebeurt niet veel hoor, dat gaan we wel doen op school.